Stone 1. Telling a funny story. Some time ago, when I was in the city center, I saw something amazing. Een tijdje geleden, toen ik in het centrum was, zag ik iets verbazingwekkends. A few weeks ago, when I was in a department store, something strange happened. Een paar weken geleden, toen ik in een warenhuis was, gebeurde er iets raars. A bunch of people suddenly hurried to the middle of the square. Een groep mensen haasten zich plotseling naar het midden van een plein. They were all wearing the same outfits. Ze hadden allemaal dezelfde kleding aan. Then the group started to do weird moves. Toen begon de groep rare bewegingen te maken. Next, they all started to sing out loud. Daarna begonnen ze allemaal hardop te zingen. Of course, I didn't know how to react. Natuurlijk wist ik niet hoe ik moest reageren. To be honest, I wasn't sure what to think of it. Om eerlijk te zijn, wist ik niet wat ik ervan moest denken. Of course, I had never seen such a sight. Natuurlijk had ik nog nooit zoiets gezien. To be honest, I had never experienced anything like it in my life. Om eerlijk te zijn, had ik zoiets nog nooit eerder in mijn leven meegemaakt. You have no idea how funny it looked. Je hebt geen idee hoe grappig het eruit zag. You should have seen what a ridiculous sight it was. Je had moeten zien hoe belachelijk het eruit zag. It turned out I was in the middle of some sort of street performance. Het bleek dat ik midden in een of andere straatoptreden was. Finally, it became clear they were filming the event with a hidden camera. Uiteindelijk werd het duidelijk dat ze de hele gebeurtenis aan het filmen waren met een verborgen camera.